Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een hele bijzondere gasten aan mijn tafel zitten. Welkom. Met wie heb ik hier genoegen? Met Lisette Groosman-Kouwels. En ik ben zelfstandig trouwambtenaar, wedding- en eventplanner en ceremoniemeester. Dat is een hele mond vol. Wedding- en eventplanner en zelfstandig trouwambtenaar. Ja. Lisette, waar komt die passie dan vandaan? Oh, ik denk dat dat al van heel vroeger is. Ik was 6 jaar toen mijn grote zus getrouwd is. Dus overigens vandaag 36 jaar geleden. Dus dat is wel heel toevallig. Dankjewel. Ja, en als klein meisje ben je natuurlijk altijd trouwen. Tenminste, ik dan toch. En ik vond het helemaal fantastisch. En een paar jaar terug zat ik eigenlijk niet zo lekker in mijn vel. En ik denk, goh, wat kan ik nog doen om mezelf wat beter te voelen? Wat vind ik echt leuk? En ik was met mijn man op Ibiza en ik zat daar lekker op het strand. En er kwam ineens een hele horde met mensen het strand opgelopen. We waren allemaal Nederlanders. En ik denk, nou, wat komt die hier toen toch doen? En waarom zijn die allemaal zo netjes aangekleed? Ze waren echt wel helemaal opgesmukt. Ik denk, ja, dat is toch geen ding om, geen outfit om mee naar het strand toe te gaan. En ik ben vrij nieuwsgierig aangelegd, dus ik ben er naartoe gegaan. En ik heb gewoon gevraagd, ja, wat doe je er hier? Wat kom je er hier doen? Hoezo sta je hier op Ibiza helemaal netjes in pak? En die mensen die trouwden daar. Dus ja, nieuwsgierig ik ben. Ik zeg, ja, maar waarom dan? En hoe doe je dat dan? En toen vertelden ze, ja, we hebben hier een trouwambtenaar en een Nederlandse trouwambtenaar. En die verzorgen onze ceremonie. En toen dacht ik, dat is het, dat wil ik ook doen. Dus die waren allebei mee? Een trouwambtenaar van daar en een trouwambtenaar van waar ze vandaan kwamen? Nee. Ze waren in Nederland ze getrouwd voor de wet. En de trouwambtenaar op Ibiza is ook een Nederlandse. Die was meegekomen. En die had daar de ceremonie verzorgd. Oké, dat is wel een heel leuk beroep, zeg. Ja, is het ook? Ja, het is fantastisch. Een gratis reisje, een feestje. Nou, daar zou ik ook van stal voor komen. Maar Lisette, dat ben je niet zomaar geworden, trouwambtenaar. Nee, klopt. Daar moet je wat voor doen. Ja, dat moet je niet per se iets voor doen, maar ik heb er wel wat voor gedaan. Ik heb eerst bij ons op de gemeente geïnformeerd of er babsen natuurlijk nodig waren. Babsen. Buitengewoon ambtenaren van de burgerlijke stand. Dus die zijn aangesloten bij een gemeente. Die zijn ook beëdigd en benoemd. Maar bij ons in de gemeente was er helaas op dat moment waren er geen babsen nodig. En toen dacht ik, nou, dan moet ik toch even onderzoeken hoe ik dat dan, of ik daar wel kan tussenkomen en hoe ik dat wel allemaal kan gaan doen. En dan ben ik op een cursus gekomen van de hippe trouwambtenaar, Trouwen 2.0. Ja, echt helemaal fantastisch. En ik heb me eigenlijk daarvoor ingeschreven en ik ben naar Utrecht gegaan en ik heb daar een dag op cursus gezeten. Dus dan, Op 1 dag? Want ik zie dus eigenlijk jouw certificaat. Op 1 dag kan je deze cursus volgen. Ja. En dan, maar je bent daar niet beëdigd. Of hoe gaat dat eigenlijk in zijn werk? Je wordt door de gemeente benoemd als babs. Dan moet je vervolgens naar de rechtbank en daar word je beëdigd als buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand. En dan mag je koppels wettig trouwen. Dus dan mag je de handtekening laten zetten onder de wettige trouwakte. Ja. En het verschil tussen waar jij, je bent tweetalig, toch? Ja. En dat maakt me ook wel heel nieuwsgierig, tweetalig. Dan denk ik, praat je Frans, Duits, maar dat is bij jou iets heel anders. Wat bedoel je daaronder? Nou, Frans spreek ik niet, Duits spreek ik wel, Engels spreek ik ook, maar niet met tweetaligheid. Met tweetaligheid is gewoon het lekkere platte dialect van West-Vlaanderen en natuurlijk algemeen Nederlands. Ja. Oké, het platte dialect. Dus mensen die dus echt op het Zeeuws... In het Zeeuws getrouwd willen worden, kan dat. Op het strange. Op het strange. Nou, zeker. Ik heb ook een heel leuk filmpje van jou gezien. Dus als mensen dat willen volgen, dan zien ze precies wat jij bedoelt. En woorden ook. Woorden, ja, inderdaad. Even kijken. Jouw opleiding is dus niet wettelijk. Wat is dan, wil je eens goed uitleggen dat anderen worden ingeschreven, maar dat van jou. Waarom zou je dan trouwen bij jou? Dat kan, ik trouw dus ceremonieel. Dus
Het enige verschil tussen een huwelijk wat afgesloten wordt door een babs van de gemeente en mijn ceremonie is dat het van een babs is wettelijk. Dus dat is de handtekening die er onder het, plat gezegd, het contract komt. Ik sluit het contract niet af, dus mijn contract is niet wettig. Dat is echt een verbintenis uit liefde. Wat het grote verschil is dat een zelfstandig trouwambtenaar heeft iets meer vrijheid. We zijn niet zozeer aan tijd gebonden, maar ook niet aan locatie. Als je bijvoorbeeld zegt van nou, ik heb een aanstaande ontmoet om 3 uur 's nachts op 1 januari in Café Opie. Dan kan hij daar... Dan mag ik gaan trouwen. Dan mag hij daar trouwen en dan kan ik de ceremonie daar verzorgen. Waar je met een gemeentelijke babs vastzit of vaak vastzit aan bepaalde tijden, bepaalde data. Oké. Ja, en locaties ook. Er zijn natuurlijk de vaste locaties binnen de gemeente op de gemeentehuizen. En Sluis is dat bijvoorbeeld het Belfort en het gemeentehuis in Oosburg. En er zijn een aantal aangewezen locaties waar getrouwd mag worden. Hier in de buurt echt aangewezen? Echt Welke aangewezen. zijn dat dan? Ja, dat durf ik even niet uit mijn hoofd te zeggen, sorry. Die zoeken we dan op. Die zoeken we even op. Ja. Nee, dus er zijn een aantal aangewezen locaties, maar er zijn bijvoorbeeld ook mensen die heel graag op het strand willen trouwen. Ja. Maar dat zijn geen aangewezen locaties. Een andere extreem is bijvoorbeeld het Reuzenrad op de Pier in Scheveningen. Oké. Dat is dan niet zo snel aangewezen. Dat lijkt me wel heel erg moeilijk aan je getuigen onder nee, maar ja, het is een extreem. Ja. Toch? Ja. Nee, maar je hebt iets meer vrijheid in locaties en inderdaad tijden. Je vertelde me ook dat er altijd een dak boven je hoofd moest hangen. Waarom? Klopt. Ja, dat is een regel die de gemeentes daaraan aan stellen. En dat is omdat je dan het dak boven iemand zijn hoofd moet kunnen voorzien. Op is dat moment eigenlijk iets uit de geschiedenis van vroeger? Of, ja, dat is echt van heel erg lang geleden is dat. En dat staat ook zo vastgelegd. Als je een officiële trouwlocatie van de gemeente wil dat een van de musten is, een verplichting. En babs, dat is volgens mij een 2-daagse cursus, vertel die mij. Er zijn cursussen voor, inderdaad, als babs. Het belangrijkste is natuurlijk wel dat je eerst solliciteert bij je gemeente, dat er een vacature is. Dat is ook altijd... Je weet vandaag dat mensen jouw programma zien. Altijd welkom. Het is tevens een open sollicitatie richting de gemeente om een aan te nemen als babs. Maar Lisette, heel wat anders. Ik ga trouwen. Ja. Wat ga jij dan bij mij doen? Wat ik normaal gezien doe, ik word natuurlijk benaderd door het bruidspaar. Het eerste wat natuurlijk heel belangrijk is de datum en de locatie. Want ja, je moet wel vrij zijn. Is de locatie in de buurt, dan is dat op zich niet zo'n heel probleem. Of niet zo'n groot probleem. Maar dat bijvoorbeeld, als je graag wilt trouwen op Ibiza. Ja, gezellig. Ja, hartstikke leuk. Dan moet je daar ook wel naartoe reizen. Dus dat is iets meer als een dag dat je daar natuurlijk aan kwijt bent. Dus dat is belangrijk, dat ik beschikbaar ben. Dan ga ik in gesprek. Is er een voorgesprek, gewoon een kennismakinggesprek om te zien of het klikt. Want het is natuurlijk wel een hele persoonlijke ervaring. Het is echt wel een van de belangrijkste dagen in je leven. Dus dan is het wel belangrijk dat het klikt. Als het klikt, ik maak natuurlijk een offerte op als het klikt en dan wordt dat goedgekeurd. Als het goedgekeurd wordt, dan maken we verschillende afspraken. Ik spreek graag met het koppel samen, maar ook graag nog eens apart, want er komt toch vaak heel andere verhaal naar boven. Nou ja, zijn dat ding die je wil benoemen, dat weet ik niet. Dat ligt ook aan het koppel, want je moet elkaar echt wel een beetje leren kennen. Het is een hele persoonlijke ervaring. Wat ik ook altijd belangrijk vind om te doen, is sowieso met toestemming natuurlijk. Spreken eventueel met familie of met vrienden of mensen die belangrijk zijn voor het koppel. Om een zo compleet mogelijk verhaal op maat natuurlijk te kunnen maken. Want het is een liefdesverhaal waar je mag schrijven. En wat je natuurlijk mag brengen op een van de mooiste dagen van het koppel hun leven. En wat ik zelf ook heel belangrijk vind,
is dat iedereen daarin betrokken mag worden. Dus ook de dierbaren die er om wat voor reden dan ook niet op dat moment aanwezig kunnen zijn. Dat kan zijn omdat ze niet meer onder ons zijn, maar dat kan bijvoorbeeld ook zijn vanwege gezondheidsredenen of dat soort zaken. En met toestemming van het koppel kan je dat zo groot en zo klein maken natuurlijk, dat je dat zelf wil. Maar persoonlijk vind ik dat een heel belangrijk element. Dat iedereen in de ceremonie... Ja, dat is waar. Dat is wel heel erg mooi. Ja. Lisette, ik zie eigenlijk zo'n heel mooi ding. Futuristisch Makkemus beetpakken. Ja, tuurlijk. Je mag er slaan ook. Kom Lisette nou af? Maar voor mij is het een rood hart. Ja, klopt. Klopt. Is het ook. Huh? Ja. Wat doe je hiermee? Vertel. Als de mensen vervelend zijn, dan sla je... Ja, als ze niet stil zijn tijdens de ceremonie, dan sla ik erop. Nee. Dit is eigenlijk mijn hamertje. Normaal gezien wordt een huwelijk ingeklopt. Hey, verklaar ik hierbij. Echt? Ja. Ja. Oh, ik kan het niet meer herinneren. Nee, kan je het niet meer herinneren? Dus ja, een stukje show, oké. En normaal gezien zijn dat klassieke voorzittershamertjes. Maar het is iets persoonlijk en het is iets van mij. En ik vond dat belangrijk dat dat ook op maat gemaakt werd. Of ja, het is echt helemaal op maat gemaakt. Ja, de liefde staat centraal, dus het is inderdaad een hart. Ja. En echt een mooi hart, heel mooi gemaakt. Ja, je moet er maar net opkomen. Ja, erop komen, dat is niet zo erg. Maar de uitvoering, dat is gelukkig voor me gedaan, want dat ben ik niet. Dat kan ik niet. Lisette, ik heb nog een vraagje. Is het nu heel anders? Want ik had vroeger, en heel lang geleden, dat ik ooit nog eens getrouwd was. Ooit. Toen ging iedereen trouwen en dan heb ik een tijdje gedacht van, goh, iedereen gaat samenwonen. Maar ik heb het idee dat het meer een opkomst is. Klopt dat? Ja, het trouwen is weer wel een beetje meer aan het terugkomen. En niet zozeer op hele jonge leeftijd. Vaak zijn ze inderdaad al samen gewoond. Of een tweede huwelijk is tegenwoordig, tweede of derde huwelijk, is tegenwoordig ook al heel normaal. Samengestelde gezin, mensen die al allebei of een van de twee al kinderen heeft. Dus ja, het begint weer een beetje terug te komen, gelukkig. Ja. Oké. En hoe doe je dat trouwens met kinderen? Want daar had je ook nog een heel leuk verhaal over. Ja, de kinderen kunnen ook betrokken worden in de ceremonie. Vaak, ik was redelijk klein of nog redelijk jong toen mijn zus getrouwd is. En ik vond het echt saai. Ja? Heel de ceremonie. Maar je kan de kinderen bijvoorbeeld een kinderakte laten tekenen als ze te jong zijn om getuige te zijn. Maar dan moet je 18 plus. Zoiets? Of, ja, dat is zoiets inderdaad. Ja. Waar ze, bijvoorbeeld papa, mama, opa, oma de toestemming geven om samen te trouwen. En als de kindjes al hun naam kunnen schrijven, kunnen ze dat eronder schrijven. Maar het kan bijvoorbeeld ook met een vingerafdruk gedaan worden. Of met een stempel, de initiaal. Dus eigenlijk hier zo... Ja, hieronder. Hieronder kunnen ze dan tekenen. Dit maak jij dan ook zelf? Ja, dat is een zegelstempel. Hoe noem je dat? Ja. En dit, zo'n dingetje? Dat is een stempeltje. Dat is voor de kindjes Ja, dan. dat is bijvoorbeeld voor de kindjes. Dus ik heb in dit geval de X gepakt, want mijn zoon heet Xander. Oké. Ja. Nou, dat is wel heel mooi. En dit is... Maar ik dacht eerst, die zitten de trouwringen in. Maar dat is nee, eigenlijk... het is een ding. Nee, een inkt... Oké, ja. Dus dan kan je eventueel het vingerafdrukje kan eronder gezet worden. Ja. Ja. En zo krijgen ze toch ook een hele belangrijke rol binnen de ceremonie. Ja. En je doet dus niet alleen het trouwen, maar je doet eigenlijk ook een hele dag verzorgen. Dus ik neem aan dat dat een heel goed werk is. En ik denk dat voor een bruidspaar ideaal is van, we stoppen alles even bij iemand. Laat Lisette het maar doen. Ja. Het is natuurlijk heel erg leuk om zelf je bruiloft en je huwelijksdag helemaal te organiseren van A tot Z. Maar het is ook wel stressvol. Kom heel veel bekijken, locaties, catering, stoel, banken. Je kan het zo gek niet verzinnen. Vervoer, uitnodiging. Dus dat is een gedeelte wat ik uit handen kan nemen. Zodat je echt kan doen
Dus eigenlijk echt kan genieten van je dag. Het totale plaatje, zeg ja, maar. Ja, het kan heel de dag zijn, maar het kan ook een stukje van de dag zijn. Of als ceremoniemeester, als je dat niet aan vrienden of familie wil vragen. Want dat is toch ook wel een belangrijke taak op zo'n dag. Dat is een belangrijke taak, ja. Dat is een superbelangrijke taak, maar het kan ook wel heel veel druk meebrengen. En vaak hoor je dan of zie je dan dat die mensen niet zo kunnen genieten van een bruiloft. Ja, ze maken dat heel anders mee. Maar je moet echt wel zorgen dat alles in goede baan geleid wordt. Je bent het contactpersoon tussen alle leveranciers en het bruidspaar. En dat kan soms best rennen en vliegen en stresserend zijn. Dus dat stukje neem ik graag uit de hand, zodat er echt de herinneringen gecreëerd worden die zo belangrijk zijn. Lisette, kan jij ook ergens anders in het land een huwelijk inzegenen? Och, ik kan dat overal doen. Ja? Ja, door heel Nederland. Niet aan regels gebonden? Als zelfstandig trouwambtenaar ben je eigenlijk vrij om dat te doen. Dus ik kan dat door heel Nederland, door heel België, Ibiza, Aruba, Bali, goh, noem maar op. Dan heb je eigenlijk wel bijna een wereldreis op je naam, hè? Ja, heerlijk, hè? Maar stel je voor, je trouwt in Aruba. Ja. En na zoveel jaar zeg je, goh, hier heb ik helemaal geen zin meer in, hoor. Ik ga er een dikke punt achter zetten. Jij vertelde mij heel iets bijzonders. Dat ik dacht, is dat echt zo? Vertel. Op het moment dat je in het buitenland trouwt, en ook echt getrouwd wordt door bijvoorbeeld de lokale burgemeester, lokale wethouder of wie dat dan ook doet op dat moment voor de gemeente, dan ben je getrouwd voor de wet in dat land. Dus mocht er dan ooit iets gebeuren en mocht je dan uit elkaar gaan, moet je ook volgens de regels van bijvoorbeeld Aruba scheiden. Dus dan kan je hier niet naar de notaris om de akte te laten ontbinden. Dan moet je echt scheiden volgens de regels van het land waar je dan officieel getrouwd bent. Oké. Waar het contract officieel dat is wel heel nieuw. Dus dan zit de een van voren in het vliegtuig en de ander van achter het vliegtuig. Ja, of twee verschillende vliegtuigen, dat kan ook. Ja. Welke vlucht zal ik nemen? Neem je hier neem ik Ja, dus dat is wel iets. Dus dat is ook een van de redenen waarom veel koppels die dan toch, want het is heel populair, hè, om bijvoorbeeld op Ibiza te trouwen, of Aruba of de Malediven. Dat is dan. Daar is ook een bewuste keuze dat er veel koppels dan hier in Nederland voor de wet trouwen. En een ceremonieel huwelijk in het buitenland doen. Met een Nederlandse trouwambtenaar die tweetalig is, zowel Nederlands als Zeeuws. Heel bijzonder. Zeg maar, zo'n trouw, dat kost volgens mij toch wel heel wat kluiten, hè? Dat kan je zo duur en zo goedkoop maken als je zelf wil. Ja. Ja? Ja. Denk je daar dan ook bij mee, bij het bruidspaar? Ja, er wordt natuurlijk wel de vraag gesteld, naast wat is de trouwdatum en wat zijn jullie wensen, wordt er ook wel de vraag gesteld, wat is jullie budget? Zeker voor een volledige dag planning, want dat is wel een belangrijk iets. Ja. Even kijken, Lisette, je hebt haar heel wat verteld. Ik wist niet dat er zoveel met het trouwen te maken had. Ik ben ooit getrouwd geweest. Gelukkig niet in het buitenland, want dan waren er 2 vluchten apart. Maar ik denk dan dat wij vanavond heel wat van jou geleerd hebben. Ik hoop het. Ja, en ik zie trouwens nog eventjes, even tussendoor een heel bijzonder boekje. Ik ben altijd heel nieuwsgierig, hoor. Ja. Mag ik dat eens even zien van jou? Dat mag je zien. Ja hoor. De Trouwen 2.0. Dat is mijn cursusboek van de hippe trouwambtenaar die we gekregen. En waar echt alles in staat, ook over wat is de dagindeling, wat zijn belangrijke dingen, waar moet je rekening mee houden, maar ook inderdaad over de trouwlocatie, waar een officiële trouwlocatie aan moet voldoen, de verschillende regelgeving. Ja. Nou, ik vind het wel heel bijzonder dat jij eigenlijk geïnspireerd bent door dat koppel in Ibiza. Ja. Hè? Ik weet niet of je daar nog contact mee hebt. Nee. Ik ken de naam nog gewoon helemaal niet. Nee, dus dat vind ik wel heel inspirerend. Ja. En dat je daardoor weer een nieuwe passie hebt ontwikkeld op jouw vakgebied. Ja. En ik hoop zeker dat jij,
ja, het verder kan ontplooien tot een Babs. Ik ken een hond die Babs heet, maar dat je echte Babs wordt. Ja. En dan zeggen, god, dat is Lisette. Ja. Die wil ik hebben voor mijn trouw. Ja, op het moment dat je denkt, ik ga trouwen, dat ik dan in 1 woord meegenomen word. Dat zou leuk zien. Ja. Lisette, hoe kun je jou vinden? Je kan me vinden op Instagram onder @Lisette_trouwt. Oké. Ja. Heb je nog iets wat jij kwijt wil vanavond bij mij? Dat je zegt van, god, hier wil ik nog iets van vertellen. Of daar? Nou, eigenlijk niet. Ik denk dat we een ontzettend leuk gesprek gehad. En dat het, ik zie nog wel even die hoed. Die hoed. Dat is mijn Ibiza-hoed. Dat is jouw Ibiza-hoed? Ja. Dat is de boho-sfeer, hè? Ja, dat past bij jou. Ja. Nou, Lisette, ik wil jou hartelijk danken voor dit hele leuke gesprek. Het inspireert, denk ik, weer veel mensen. Hoe alles in elkaar zit. Wat er allemaal bij komt kijken. Ik moet nog eens even nadenken dat ik nog een keer ooit die stap ga doen. Altijd welkom in Nicole. Ja, ik wens de kijkers een hele fijne avond en heel veel kijkplezier. En tot de volgende keer.